Wil je een beetje netjes voor de dag komen? Als je gaat optreden, moet je natuurlijk wel geschoren zijn. Schoon pak aan hebben. Ja, dat zie je wel. Als je een beetje behelpen. Want de grauwe en zo'n bril op is het lastig te zien. Hoe je daar dan zo zonder spiegel wat probeert van te maken. Ja. De kapper is gelukkig al vorige week gebeurd. Dus we hebben geen last van coronakapsel. Nou, even afspoelen en dan hoop ik dat het er een beetje uitziet. Tot maandag! Hey, daar zijn ze weer! Dat is lang geleden zeg. Zeker bijna een jaar geleden voor het laatst live hier op Facebook of op YouTube, ik weet niet meer. Ik hoop dat het live lukt. En anders voor de zekerheid deze opname. Ah, jammer hè, dat ik het verklap. Welkom op Paaseiland. Ik dacht zo met Pasen, ja corona. Niemand die mag reizen. En één voordeel, als je dit vak mag uitoefenen, mensen vermaken, dat je altijd gewoon in je hoofd kan reizen. En Paaseiland, dat lijkt me nou zo geweldig. Vandaar dat ik jullie heb uitgenodigd hier op Paaseiland. Mannen van Stavast, keigave mensen. Tenminste, mensen waar je op kan vertrouwen, want die staan er al eeuwen, eeuwen. En dat kunnen we nou immers van het huidige kabinet niet echt zeggen, hè. Van die mensen van Stavast, daar heb je van die marionetten. En met lange neuzen, die van een kruishoutje zijn gevallen. Net voor de Pasen. Maar ja, het heb je nou eenmaal. En Pasen, het Paaseiland vind ik gewoon wel heel erg mooi. Weet je dat? Dat was Roggeveen die dat ontdekte, Paaseiland. En het bleek, achteraf had je daar kortoren, dat waren van die grote standbeelden daar, die hadden korte oren, maar je had ook standbeelden met lange oren. Langoren heette dat volk. En dan moet ik ook altijd denken aan de paashaas, langoor. Misschien dat daar ook de paaseieren wel vandaan komen, van Paaseiland. Wat jammer is alleen dat we niet weg kunnen, soms dan smokkelen we een beetje. Gaan we gewoon naar de Biesbos, naar de Oosthaven. Fietsen door de pont, richting het veer van Werkendam. Weer is goed vandaag, zwem op mijn boterham. Schapenpad vol met keutels, maar in je velden een schaap te zien. Wat koeien in een weiland. Paren bovendien, insecten en bloemen, die wordt de mens bewust van hoe mooi natuur kan zijn. Die komt de mens tot rust, de Oosthaven. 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 Kronkel paardjes vol met kuilen, wilgen, bomen, ozig. Alles groeit en bloeit, ja, het is weer het seizoen. Stilte doorbroken, vlaag winterriet. Klots het water op het zand, en zelfs de bij die heeft zijn lied. Zand in mijn schoenen, vliegen rond mijn hoofd. Gevallen bomen in het water, een bliksem flitsen kloof in de Oosthaven. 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 En tot zomer, herfst of winter, maar niet uit wanneer er komt. Wat hoe dan ook je vindt, rust in beweging, golft en vloed. Er zijn van die momenten, die doen de mensen goed in Oosthaven. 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 Dampend en vochtig, zwaar en met zweet. Zon om 12 uur, zelfs op de haas schaduw steed. Kleine idylle, roosprachtig oer, het hooi gaat. Natuur zijn gang rond de stoet.
andere takken. Brandnetels en wind. Nooit heb ik gedacht om een paradijs te vinden. Oosthaven. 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 Die tillen op het eiland van door het Oosthaven. Die tillen op het eiland van door het Oosthaven. Kijk, mag meedoen. Oosthaven. Eiland van Doorn. Sta je wel een beetje lul voor hier, als je een beetje een sprongetje maakt voor het publiek, wat je helemaal niet ziet, maar wat je hoopt dat er is. Dag mensen, dag lieve mensen, wat heb ik jullie gemist afgelopen jaar? En ik hoop jullie mij ook een beetje, nou, als het maar een beetje, dat jullie het ook hebben gemist. Daarom dit speciale paasconcert. Het was ook een beetje treurig jaar, we moesten zo gaan bezuinigen dat jullie misschien wel gezien hebben dat de rest van het orkest ook wegbezuinigd is. Ik sta er nu alleen voor. Maar we doen het graag met veel plezier voor jullie. En mooie, misschien, ja, ik hoop niet dat je bedoelt dat het een beetje rare mooie praatjes zijn allemaal. Want er zijn genoeg mensen de afgelopen tijd geweest met hele mooie praatjes, van die gladde praatjes, van die gladde mannen. Met gladde praatjes die zich altijd overal weten uit te redden. Ik laat niet graag een mening horen, maar dat doe ik toch wel in dit geval. Van die mannen, gladde praatjes. Die briljantine mannen. Zo'n liedje, waar ik geloof ik één keer live heb gespeeld voor het publiek. Het heet Erop of Eronder. Ja, dat was het eigenlijk wel afgelopen week. Gladde man met briljantine. Bebeeld, een vlotte babbel in zijn broek en elke avond een ander mond in de tegen die er met hem meegaat op zijn verzoek. Het is ongelooflijk bijzonder, vreemd zoals hij telkens toeslaat, heel goed daad en altijd met resultaat, want het is zijn op onderonder. Zwakke pop, wat heb je mooie benen, oh jazeker. Dat jurkje staat je goed als een engel. Ben jij voor mij verschenen, oh kokette maagd. Je lijkt me honingzoet. Vlucht als benzine, prikkelend uitdagend en zeer wel opgevoed verrast. Versierd en met de grootste routine, feminine die aan zijn keur voldoet. Het is ongelooflijk bijzonder, vreemd zoals elke vrouw het toelaat. Heel kordaat en altijd met resultaat, want hij wil erop of eronder. Oh, zwakke pop, heb je mooie ogen, ik verdrink erin. En win je lieve lach, onze lijn. Elke lijn aan jou is zo mooi gebogen. Oh, kokette maat, je lijkt me honingzoet. Gladde man met briljantine, briljant bebrild, een vlotte babbel in zijn broek. En elke avond een andere mondine die met hem meegaat, op zijn verzoek, die met hem meegaat, op zijn verzoek.
Dat was een gladde man. Met briljantine. Ah, het is altijd even zoeken. Ik heb hier een lijstje liggen, maar het is nogal klein. Het lijstje. Niet dat ik er heel snel vanaf wil zijn vandaag. Maar ik heb het een beetje klein opgeschreven. En dan moet je er toch iets van maken, moet je weten. De juiste mondharmonica in de buurt. Anders weet je toch weer niet waar je het allemaal voor doet. Wat we ook hebben moeten missen afgelopen jaar. Wat heel veel mensen heel veel pijn en verdriet doet. De horeca. En nou ben ik een liefhebber van alles wat met kunst en cultuur en het leven te maken heeft. Maar ook de horeca hoort erbij en evenementen die we allemaal zo gemist moeten hebben. Daarom sta ik op tweede paasdag voor jullie op. Ik sta gewoon op om met jullie te verbinden. Geef elkaar de hand. Geef elkaar de hand. Ja, verbind elkaar. Verbind elkaar. Kijk, ja, ik kan niet gaan staan, want dan val ik buiten beeld. Pak maar de handen. Ja, verbinden elkaar. En in de liefde. In de liefde. En voor de kunst, cultuur en evenementen. Hoe vind je die? Een liedje van lang geleden. Toen we nog uitgingen. En het wel eens laat werd. Heel laat. Het liedje heet Nachtlicht. Zou het zijn, zit al een tijdje hier, heb ik genoeg geld voor de rekening, twee rondjes te bier. Er hoort niet zijn tijd om naar huis te gaan. Naast me zit een dame zo lang leuk, verder denk ik niet. En ik wacht en ik wacht en ik wacht, en ik wacht tot de laatste ronde. Ik durf geen keuze te maken om te blijven of weg te gaan. Want wellicht kan ze er nog komen, de vrouw van mijn dromen. Dus ik wacht en ik wacht en ik wacht tot de vogels fluiten door het licht buiten. Ik heb mijn fiets niet van het slot. De besluit niet te gaan lopen, ben goed bezopen. Een stuk in mijn kraag, ik ben kapot. Barman en pla, rekeningen met de laden staan. Barman schrijf het even op. Het is goed, hij kent me. En vanavond kom ik terug. Moeit, doorploegen, zand van de opgebroken straat. Word ik waarig, door alcohol verdoemd zonder gedachten. Mis je het ook? Zo laat thuiskomen, beetje aangeschoten. En de volgende dag weet je van heel weinig zaken nog iets. Ik heb er geen herinneringen meer aan.
Dat zijn nare zaken als je er geen herinneringen meer aan hebt. Maar er zijn avonden geweest, joh. Ha, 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 ha. Daar heb ik geen herinneringen meer aan. Ik weet niet of ik verdrongen heb of niet. Of dat er meer in het spel was. En soms, ik kan je nu al vertellen, is er meer in het spel. Het is een hele felle lampje, ik word er een beetje eng van. Maar, dat maakt niet uit. Als jullie het in ieder geval nog leuk vinden, hoop ik, hè. Het volgende deuntje heet De Kleine Treiteraar. Het gaat als volgt. Geloof het niet, maar het is echt waar. Verzeker je dat hij bestaat, kleine treiteraar. Zojuist dat ik mijn vulp en nog, wie heeft hij dan gezien? Of is hij meegenomen door de treiteraar? Misschien is razendsnel, vinger vlug, of ben ik steeds te traag? Nu wil ik alleen mijn vulp en terug is er mogelijk vandaag. Wie kent hem? En hoe heet hij? En waar komt hij vandaan? Ik laat hem en ik haat hem spullen verlijnen zo spontaan. Elke avond half slapen ziet hij zijn kansen schoon. Het lijken na verstreken, maar voor hem toch heel gewoon. Ik had mijn sokken uitgetrokken, ze lagen naast mijn bed. Nu is er één verdwenen, dat gebeurt zo sterk en zet. Dus geloof, beloof, als ik mijn sok niet vind, ben ik of vanuit geslapen, of ik ben stekenblind. Hoe heet die gast die mijn sokken past? En heeft hij soms geen been? Keer op keer ben ik weer verrast door die kleine dondersteen. Zojuist had ik mijn vrijheid nog, maar wie heeft hij dan gezien? Of is hij meegenomen door de trein te gaan? Misschien een spokje spullen in de gaten. Houd het heel knip en veel gedeeuwen, want voor je weet waar je het hebt gelaten. Is die kleine hij al mee vandoor? Ik pak hem er gewoon even bij hoor. Je kan het misschien niet zien, het lijstje. Maar het, is, ja, het ligt nu in het donker. Hè. Moet ik even kijken, want er is ook een liedje speciaal. Dat heb ik eigenlijk speciaal gerepeteerd. Mijn vingers staan helemaal krom van het repeteren. Vergeet alleen iedere keer te denken wel welke mondharmonica hoort daarbij. Voor mij was dat een E-mondharmonica. Zegt jullie misschien zoveel. Het is een E-mondharmonica. Een liedje. Nog nooit, maar dan werkelijk nog nooit voor publiek gespeeld. Dus dit wordt een première. Het is ooit geschreven, nou laat ik zeggen zo'n 20 jaar geleden, bij de uitbraak van de Golfoorlog. De tweede dan, hè. Dat was met Koeweit en inval, narigheid, alles onder de puin en de mensen die elkaar naar het leven stonden.
En tegenwoordig heb je dat ook een beetje, dat mensen dan in twee kampen zijn geraakt. Af en toe verdwijnt de liefde daardoor ook een beetje als je in twee kampen zit. En als er sowieso een paar jaar geleden nog wel heel veel kunst en cultuur kapot werd geschoten in van die Pakistanse landen, of in ieder geval ergens in Irak, of ik weet niet meer precies waar. En met die Tweede Golfoorlog moest ik eigenlijk ook een beetje denken aan de Tweede Golf van de corona. Dat er heel veel verdwijnt. Vrijheden, kunst en cultuur, dat was al een beetje verdwenen. Maar we blijven stil volhouden. Het liedje heet Ik hoop dat het goed gaat, hè? Ik hoop dat het goed gaat. Straat zonder naam. Golf van woede, vrijheid belet, ongeloof op een liefde, demonstraties verzet. Steden en kogels en cocktails met vuur, geen leven te kostbaar, geen leven te duur. Je verdriet en je ziel voor me klaar in, als je moet leven tussen puin van een stad. Er brandt licht achter een raam, een straat zonder naam, en de nacht is koud en kil. De wind ruist verhalen van hoe het was voor die tijd, verscheurd door haat en nijd. Je hebt je prijs moeten betalen. Kom sta op, kijk om je heen en probeer te verklaren hoe je elkaar ooit hebt lief gehad. Hoe geweld met de jaren andere vormen aannam, als je moet leven tussen baan van de stad. Hij haalt zich, alles draait om de macht. Hoop en ideaal, denk ik veel goeds gebracht. Leven en laten leven, respect voor elkaar. En als vergeven waar moeilijk, en geweten te zwaar. Geloof op een liefde, demonstraties. Glimlach, je moet samen doen. Het is de tijd voor een stel, de prijs is betaald. Sla je armen ineen en probeer te verklaren hoe je elkaar ooit hebben lief gehad. Hoe geweld met de jaren maakt een vorm. Geweld met de jij, andere vormen aan dan, en je nog samenleeft in een stad. Dankjewel! Ha, hoedje ligt hier. Kan je doneren? Ah, moet je wel heel hard door het glas heen gaan gooien. Ik zei, hou me weer op. Doe maar niet. Straks is de televisie kapot of je beeldscherm. Ook wel heel wonderlijk, hè. Die energie die hiervan uitgaat. Wow. Dat ik hier zomaar in jouw woonkamer zit. Of in je, misschien zit je wel op de wc. Gewoon lekker te bouten of zo. Gewoon met een telefoon in je handen. Dat kan allemaal, hè.
Joh, moet niet gekker worden. Maar het kan best gekker. Voor Bouter gesproken. Oh, ik had de goede mondharmonica net ook in mijn handen trouwens. Ja joh, kan haast niet gekker. Het is een lang geleden dat we nog toen we nog mochten reizen. We nog een ander bandje hadden. Dat we zo'n tournee hadden. Gingen we helemaal naar, we zijn naar België geweest, naar Luxemburg, campings gespeeld, Zwitserland terug via Duitsland. En op een gegeven moment waren we in de buurt van Darmstadt. En dat is een heel mooi kanaal. Vergeet nog wat? Een toetertje. Al dus op weg naar Darmstadt. Langs het Darmkanaal, goed wat loeft, gaf dat de ventilator scheet eruit, weg de Darmstad. Dat kon ons in bommen waren stoeren, jongelui. Ik droeg mijn gele sweater, je gebreide bruine trui. De avond viel zich wel slecht, de weg glibberig en glad. Donkere wolken pakten samen om de weg naar Darmstad. De bui zagen we hangen met kilometers nog te gaan. Monotoon geraas van banden op de Duitse Alpen. Hij kwam bij de Klarenboek en door de Heppenheim. De ruitenwissers maakten nog uren. De vroeg hoe ver zou het nog zijn, wat het boren er net gehad. 26 kilometer. Tot een Darmstad. Wie werd er niet beter op? Vette strepen op de ruit, houten pimps voor de lange zitten, het hield niet zo meer uit. De honger die ging knagen, ik vroeg een lusje een banaan. Ja, wat de oren naar haar, die zal wel naar binnen gaan. Op zijn kuil, en toen een knal. Een grote plas op de weg, toen een zware regenval. Je trapte hard op de rem, maar de slip werd onze taal. We gleden langzaam van de weg af. Zo in het Darmkanaal. Tot onze nek toe in de shit, een rit als dit was niet normaal. Hoe had het zo te kunnen lopen? We waren twee voor zoveel stoere jongelui. Ik droeg mijn gele sweater in je gebreide bruine trui. Was dat een vieze rit, zeg. Gadverdamme, ik ruik het nog. Alsof we gewoon hier nog op de wc zitten te luisteren met z'n allen. Hè? Jongen, jongen, jongen. Nog een vrij nieuw liedje. Wat nog nooit voor het publiek is gespeeld. Daarom ook weer een heel bijzonder liedje. Het is een beetje een treurig liedje in het begin. Dat je zegt, oh, depri, depri, depri. Maar er zit een hele positieve wending aan het einde van het liedje. Je mag meedoen. La, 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 la. Het is geen carnaval, geef het een toe. Dat hebben jullie ook gemist daar in het zuiden van het land. Het liedje heet Waar Rook Is. Thank you.
grijs, geen mens op straat, regen zeikt maar door. De klok zet tijd om op te staan, je blijft liggen op weedoor. Poes begint te spinnen, vredig als altijd, ik ze zich uit en knijpt haar ogen toe. Een moment van waakzaamheid. Maar de wolk in mijn kop heeft niet het juiste effect. Zoveel zaken, zoveel vragen maken spanning op den duur. Maar ik wil niet meer spelen, want waar rook is, daar is vuur. Adem los, laat het gaan, maak het branden ongedaan. En goed, ik wil geen misverstanden. Waar we zorgen, waar we stromen, we leven zelf op de koers van de vulkaan. Als de rook is opgetrokken, het groot vuur gedoofd, de wolken zijn verdwenen en weer in jezelf geloofd. Gehoord. Zou kunnen, hè? Ik weet niet zeker. Wat je nou de laatste jaren of afgelopen jaar heel vaak hebt gezien, ben regelmatig heel vroeg op en zie je hier achter het raam. Ja, sorry, uw paaseiland, sorry. Sorry, heb ik het even verklapt, zeg. Er is gewoon een raam hiervoor, achter. Dan zie je opeens heel veel mensen met een hondje. Grote honden, kleine honden. En er staat dus een heel mooi bord op het grasveld hiervoor. Verboden voor honden uit te laten. Maar dan ligt er af en toe zo'n lekkere verlatster op het grasveld. Ze zullen niet opruimen, maar ik zeg niks. Liedje heet Missie Impossible. Beste brave vriend, je liet me helemaal alleen. Ik had het nu even op een kier, waarna je spoorloos verdween. Dwaal ik door de buurt, bij het veldje in het park. Het teken van leven, alleen die man dan met zijn hark. Beste trouwe vriend, kom snel toe bij mij. Is het schuiven van je brokkenbak en het stoppen nabij. Dus het is aderwaard, en wordt het donkerder op straat. Door de stad ben ik nog het klein maagje. Eten heb je nog niet gehad. Vragen Jan en Alleman, ze jou hebben gezien. Pak je bij de slager, bij de Chinees misschien. Klein verwend vliegen beest, de morgen geweest. Je mormel, je floorbaal, ben je nog steeds niet uitgefeest. Ik wil naar huis met koud en hoog. Wil ik naar mijn markt.
voel me toch al zo debiel. Landen met een lege hondenriem is niet goed voor mijn seksappeal. Ik neem nog een afzak in mijn eigen stamcafé. We lopen trouwe viervoeter met de barman mee. Missy, impossible, noem ik haar van nu af aan. En laat de deur nooit meer open, zelfs niet op een diertje staan. Impossible. Zo, het gaat volgens mij best wel snel met die tijd, dat ik er een beetje de boer doorheen loop te lullen hier. Ik hoop dat jullie het nog leuk vinden eigenlijk. Vinden jullie het nog leuk? Ik geloof dat ik op het lijstje nog zo'n 2-3 liedjes heb. Voor dat half uurtje, maar volgens mij loop ik al uit. Het zou me niks verbazen, ik loop meestal uit. Even kijken, oi, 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 oi. Nou, een liedje. Mogen we ook al niet meer, hè? Ja, afhaal. Ja, wow, kan er net. Ik had het over de horeca. Gewoon even ergens een lekkere frietje halen of zo. Daar zijn ze wel weer bezig om her en der wat af te halen. Dat ik wel mag op afspraak. Maar zo'n jongen vroeger gewoon een frietje kunnen halen. Bij een meisje op school. De middelbare school was dat Agnes. En haar vader die had een friettent bij school in de buurt. Dus iedere pauze gingen we lekker snacken bij de vader van Agnes. Agnes. Iedere pauze. Gespijbeld tussenuurtje. Vader van Agnes. Patatje hier, frietje daar, kroketje zus, kroketje zo. Colaatje hier, colaatje daar. In de periode van voor Clearasiel. En dan, als je dat nu zou bedenken, dan zijn die mondkapjes toch wel erg prettig dat je dat allemaal niet hoeft te zien. Acne met Agnes. Wat in het vat zit, kan verzuren. Wat in het vet zit, blijft er lekker in. Als je patat maakt, dan moet je het frituren. Want mayonaise is vaak het begin. Even toetertje pakken. Van een wit punt, van een pukkel, van een puistenkop. Met acne geen geluk, want als je knijpt dan gaat het. We zitten met Agnes in de stad. We hadden een uurtje vrij. Nee, we hebben niet gespijbeld. Ook Hassan was erbij. We liepen wat te lopen. Toen kwam Agnes op het idee. Om wat te gaan kopen in die Staatse Tournée. We telden onze centen, we legden ze bij elkaar. En bestelden maar. Frikandellen en 3 patatjes met een hamburger speciaal en een rundvleeskroket. Extra mayonaise. Dat is Agnes, hè? Doe er ook maar ketchup bij. Moet er iemand nog iets drinken? Nou, colaatje voor mij. Terug school, het gebeurt op het huis. Je voelt het zwellen, de bubbels onder huis. Wanneer het vak zit, kan het verzuren. Vaak heb ik hier van een wit, van een pukkel, van een puistenkop. Maak ik niet meer gelukkig als ik mijn vrouw ga. Nu durf ik niet meer te kijken naar mijn eigen spiegelbeeld.
want ik vind me niet meer lijken. En ze zeggen dat het scheelt als ik kijk naar Agnes. Ach, dan valt het reuze mee, want zij heeft echte pukkels en tegen mij zegt ze: jij hebt acne. Toegekomen is aan het laatste liedje, joh. Ongelooflijk wat hard gaat. Misschien dat het meevalt. Misschien dat ik er nog een toegift kan doen. Zo'n We Want More. Maar dan in ieder geval eerst nog even deze. Het allernieuwste liedje. Ook alweer 2 jaar oud. Ik heb niet zoveel geschreven de laatste jaren. Maar het was wel een liedje... Dat je bij jezelf denkt van nou, in 2020 is het een hele uitdaging om die tijd door te komen dat je eigenlijk niks mag, dat je niet kan werken of niet mag werken. En van die dagen dat je denkt, wat doe ik hier, waar leef ik nog voor? Als je gewoon je passie niet meer kan volgen en je alles wat je leuk vindt en waar je zo van kan genieten gewoon niet meer kan doen. Dan wordt het leven wel heel treurig. En dan... je zou het bijna depressiever worden, maar... Je moet al één ding goed begrijpen en onthouden. Waarvoor ben je hier? Wat wil je nou eigenlijk? Wat wil je het allerliefste? Liefde? Veel geld? Maakt niet zoveel uit eigenlijk. Het liedje heet... hoe heet het liedje eigenlijk ook alweer? Ik heb de tekst nog ietsje groter uitgeprint, maar ben het vergeten om de titel erbij te zetten. Maar het heet... Heb een leven. Première voor jullie allemaal. Ik hoop dat het gaat lukken. Ik heb al 3 dagen zitten repeteren, mijn vingers helemaal krom... Maar die tekst is ook lastig hoor. Waar ben je gebleven? Ik zoek je maanden overal. Voel niet echt leven zoals ik de tijd verknal. Een beetje hangen, een beetje zuur. Lijkt niet te gebeuren, een beetje saai. Waar is spontaniteit gebleven? Ga nog vroeger nog naar bed. Ben uitgerust, dat ben ik niet. Geen behoefte aan verzet. Zit ze voort onverstoord, alsof het altijd heeft bijgehoord. Maar het is niet zo. Vele mensen die zijn er al genoeg, te veel wensen. Straks op de rekening te vroegen naar onverrichte zaken. Zal mijn ademhaling staken, dan ben ik dood. Laat mij gewoon mezelf in cijfers, zonnetje in huis. Een melodie vol energie, niet gekluisterd aan de buis. Geen RTL, VSTS, jongen blijven bij de les. Je hebt een leven. Je hebt een leven. Je hebt een leven.
Je hebt een leven. Je hebt een leven. De tijd gaat harder dan je denkt. Veel te lang. Dan sta je niet meer stil. Kluis door je vingers. En denk eens wat je wil. Een seconde voor een keuze. Een seconde in tel. Leven of hel. Genoeg is genoeg geweest, veel te lang nu stil te staan. Jouw leven is jouw leven, wat heb je ermee gedaan? Heb je samen op de schreven, met bewustheid al vooruit? Duur maar even, ik wil geen ontevreden mensen, want er zijn er meer dan zat. Werken aan de wensen die ik altijd het liefst had. Laat de dingen niet verzaken, de dingen die je raken. Heb een leven, wees positief, heb een leven. Heb een leven, je hebt een leven, je hebt een leven, leven lief. Je hebt een leven, je leven, leven wens jullie allen nog heel erg dankbaar ben ik jullie voordat jullie hier hebben willen kijken. Ik hoop jullie dit komende jaar echt een keer live te zien met het hele orkest. Voor nu nog een hele fijne paasdag. De tweede paasdag. En je ziet, ik ben opgestaan. En wens jullie nog een hele mooie fijne tijd.